Nou ja dan, nu zijn we hier bij Strukland. Nog helemaal. Helemaal aan. Buiten een zeer schöne dag. Ein groot warm. En ik had gisteren een frisse kieltje gemerkt. Zeer schön. En mij hongert van jou te middag een kieltje. Maar ik had niet schmoont, Strukland schmoonvat merken. Zo dan, nu word ik weten waar we kan schmoonvat merken ohne schmoont. Dat schafft. Wat je wie einmal abgewaschen, als wie wir nicht reck. Wir haben immer so zu eten, aber nicht immer sehr scheinet. Meist immer schaubeln und schaubeln und schaubeln. Und schaubeln fährt, was wir heute am Stab Tup gelesen. Dat ging actually was schlechte Tup lesen werden. Dan hebben we met een was jongens Tup en dan kunnen we er nog bij onderaan drijven. En we gaan, nu wil ik kieltje gaan te middag. En er steht de stad voor een gast voor jou, de eerste eerst, waar we schmoont van merken. Ohne Schmaut. Ich wollte wissen. Das sei ja einfach ein bisschen, wenn einer Arm abwaschen geht, einer will eine Multit merken, dann lernt einer sich irgendwas merken, wenn er sehr wenig hat. Nu diese der eins mal hat, so, mir fehlt das oder dort oder ja, vor dem Stuhl in Holland steht. Und wenn er nicht immer alles hat, dann lernt einer sich actually irgendwas merken, uitgraben. Das ist actually noch was Gutes, was er uitkomt. So, nu wollte ich wissen, weil wir Schmaut merken. Dat is een beetje anders als Strukland schmoonvat, aber ik leer wat we sehr schön schmecken. Nu ik kan weten wat de maakt dan. Dat is heel einfach. Okay, da wil ik je mal weten wat we hier brauchen voor dat Strukland schmoonvat voor de armen. We're gonna make some poor man's gravy without cream. Hier hebben we zelfs gemerkt, de kieltje gisteren gemerkt, hebben we gedreigd en lusten aan. Ik heb die afgerieren. Got a bag of homemade pasta. Hier hebben we 4 eetlepel butter, 4 tablespoons butter. Hier hebben we een halve kuffel koffieschmounts, een 3 pulver wat ze maken koffie down, coffee whitener, half a cup. Hier hebben we 4 eetlepel meel, 4 tablespoons white flour. Hier hebben we 1 3/4 kuffel water, 1 3/4 cups water. En wat je gaan, hier hebben we een halve kuffel fina cheese, mozzarella cheese, half a cup shredded cheese, mozzarella. Wat je dat gaan, wat niet, braucht je het niet. It's optional. En hier hebben we peper en zout, zoveel als we gelijken. En nu willen we dat reinmerken. Oké, hier heb ik het opgeschreven wat alles maakt. Ik heb dat zijn opgeschreven. Oké, het eerste wat we doen is voor de butter hier nemen. Waar die nog hangt te smelten en dat hier ook niet zo lang. En dan waar we vangen hier de meel hier neer, zageltjes. Den kleepestje kwerken. Dat de meel niet zo melig smaakt. We're gonna fry it up a little bit so to kind of make a roux. Waar dat hier van een minuut er zo durchbroeden en dan gaan we dat even hier maken. Wanneer dat meel een kleepestje durchbroeden heeft, dan smaakt dat niet zo melig, zo rijp. Dat wordt niet lang hier, vielleicht een minuut of zo. De butter fijn gesmolten is. Ja, dat gaat niks zo lang, kan je zeggen. En dat dan eindrieren, dus dat wordt vielleicht op eens ombrennen, dat willen we niet. Ja. Nu, wat we nu kunnen doen is, daar waar we dat water de maand kijken, add the water to it. Nou waar we dat een kerken brengen, nou wordt je weten wat we het next doen. Kijk, nu zijn we van dat kerken dit. En dan doen we in dat koffiepulver erbij. Now we're gonna add the coffee creamer. En dan gaan we dat zeer daar hier, maar dat fijn eigen is en fijn glad is. Dat gaat niks zeer lang. Dat zit vielleicht noch nicht sehr mehr kräftig, aber wir sagen nur her, weil ich wollte noch eben der Kieltjes haben. Und weil ihr bleiben da vielleicht ein bisschen mehr Creamer macht, dann tue ich das. Und das wird das Rezept verlangt wird. Waar dat van een minuut of zo kijken en zij even rieren en dan wil ik weten wat we dan doen. En dan hebben we hier zout, dat we een beetje zout maken, bij ons vielleicht een beetje smaken, een beetje peper. En dan dat daar zij even rieren. Dan te laat waar je gaan, dat we een cheese maken. We're gonna add the cheese.
En dit nu nog tegen hier, maar het krijgt ook nog fijn versmalten is. En dan smaak je dat een beetje. En wanneer salt or pepper veelt, dan doe je er een beetje meer bij. Taste it. If it needs more salt or pepper, you add to it. Ik let het als meest krijg eruit. En dat we al zeer fijn hier met zo'n stip bij je hand. Nu dat een minuut of zo doorkijken. En dan wel we kieltje kijken. Weet je wat, ik had het je smaak worden een beetje meer peper door maken. Zo. En dan leg ik dat eruit. Ik had het gesmaakt en dat smaakt actually schön. Weil nicht onder het hand, that's anders als met schmount, maar it is different than if you use cream, but it's very good. Weil wel, je kan nog meer kaas maken. Ik wil hier nog een tip als je tegen een beetje kaas over je houden. Die worden dat ook nog plus wel een beetje maken. Zo. Nou, wil dat lusje van jou nog optrainen of niet? Zo. Add more cheese if you feel like it. By your hand. Dit like what? Oh, sehr fijne gravy geven. Schmaunpak. Schmaunpak und schmaun. En weet je, als je butter hebben, dan kan je ook bloß oil, schmal, onder schmal verrokken. Dat schooft ook. Schwing schmal daar, onder het gekochte oil. If you don't have butter, you can use cooking oil, works too. Zo. Ik leef, we gaan nu schmaunvat rijden. Check mal, dat bubbelt zo fijn. Ik geloof dat is rijden. En weet je, voor zo'n mensen, wat we nog een klein beetje wel een spice erbij gaan. We gaan hier nog zo'n kleine, wat ze gewoonlijk hebben pizza opdoen. Ik wil door een paar zo'n stop maken. Dan heb je een klein beetje een beetje scharpet. Krak zo. Ho, nu gaan we kieltje te vier brengen. En nog een ding, we gaan hier zo'n Franshausen gebroden Zeppelin bij die gaan. Kijk hier in Canada, bij Walmart of bij Superstore kijken. Die doen een beetje zo'n rijstgebroden Zeppelin maken. Woehoe! Ja, je kan er ergens wat maken wat je geloof zijn smaakt. Nu kijk je maar. Ik geloof jullie jaas hoe dat zeer zijn smaken. Dit met eetschakken, of met kieltje, vrenakje, rijst, ergens voor eeuwen. Ik had van jou vanmiddag frisse bultje gebakt. Want ik me toch leid, ik moet bloos meer de grote dikke sneden, dukken hier aan en vangen om te eten. Schmeckt actually zeer schijn. Ik hoop je proeven dat. Ga je niks te verliezen. Opa, die stel driedjes ietje, nu je hebt het kieltje gekeken. Kijk dan mal dat. Zelfgemerkte kieltje. En die dingetjes wat je er maakt zijn kan, wat dat is peperschouten. Tjena, wie gleich nur een klein beetje wat maakt wat een beetje brandt. Aber jetzt fries Frans. Nu brengt dat schmaunvat over deel. Oké, nu kijk hem op. Nu willen we hier onkas erschapen. Hier zijn frisse kieltje. Zeer schijn. Fleisch hebben van die ook niet. Ik geloof. Die kieltje worden zo groot, sehr schijn smaken, die worden vielleicht niet modern. Fleisch haben. Hier haben wir das sehr schöne Schmalfett. Da haben wir Käsebank. Wir wollen nicht mit extra überschauen, dass je sein kann. Wow. Und dann, was wir dann wollen, hier haben wir frische Bultje gebackt. Da haben wir ein paar sehr feine Schneiden Bultje. Nu wollen wir abdaschen und da wollen wir eten. Wow, da wollen wir von der proben zu eten. Jetzt eine sehr einfache Mahlzeit, wobei ich glaube, das ist eine sehr schöne Mahlzeit. Und nu wollen wir das hier ein klein bisschen peperen und salzen. Und ich will sagen, Dankeschön für jeden alle. Dankeschön für ein schönes Jahr. Ich bin Gott dankbar, dass wir haben, was hier gemerkt, dass wir noch leben. Und das schöne Ware, was wir gehört haben, so weit.
Und mag Gott ihn alle wiedersehen. Und mit ihnen sein. Und ich wünsche ihnen eine schöne Weihnachten. Und Gottes Segen in das neue Jahr. So, nu will wir eten. Ich habe hier eine frische Buddel. Der andere hat wie geschlagen gemerkt. Nu wollen wir das hier ein bisschen schmecken. Na, ist das ab ihrem eine Buddel? Wow! Ja, mal Han. Nu wollen wir diese sehr schöne Kirche schmecken. Oh. Ich würde sagen, der Schmondfahrt ohne Schmond schmeckt sehr schön. Weil ich Käse haben, dass ich weiß, dass du magst. Und ich habe so eine feine Sauce, dass ich man Etschacken, Ries, alle weinbrocken. Nu fehlen hier bloß noch die gebrodene Rührwurst. Aber das braucht nicht wirklich, wenn wir die haben, wird gut sein. Der frische Bultje, der frische Zweiback. Ich würde sagen, nu würde ich das Kraxe, weil ich nehmen muss. Ist für mein Restaurant eine schöne Multi. So, Ihnen gefallen, merkt das Sauce, merkt das Schmondfahrt. Weil Schmondfahrt haben, so viel besser. Der Käsemark wird ein Käsegravy. Wow! Sehr schön.